waarom wordt iemand kunstschilder? Waarom wil je kunstschilder worden? Ik denk dat is eigenlijk de grote vraag waar ik even bij stil wil staan hier met jullie. En dat is dus een vraag die je, als je kind bent, jezelf helemaal nooit stelt. Want ja, wij zijn gewoon opgegroeid tussen de schilderijen. Die waren er altijd, overal. Net als de geur van de terpentine in het atelier van mijn vader. En als kinderen van de schilder vind je dat normaal. Maar nu is het bijna 7 jaar na de sterfdag van Jan. En staan we hier tussen zijn schilderijen. Hij kijkt ons zelfs aan via zijn zelfportretten. En dan beseffen we dat een leven als kunstschilder toch best iets bijzonders is. Alleen al om wat hij allemaal nalaat aan de wereld. Maar ik ga nog even terug naar die vraag. Dat schilderen, waarom wilde hij dat nou zo graag? Wilde hij misschien beroemd worden? Nou maakte hij thuis heel vaak het grapje. Hij zei, beroemd word je als schilder pas na je dood. Want net als Rembrandt en Van Gogh, die werden ook pas beroemd na hun dood. Dus maak je maar geen illusies. Daar moesten we het dus mee doen. Een bevriende kunstenaar had zelfs tegen hem gezegd een keer. Hij zei, ja joh, Rembrandt, die werd van de armen begraven, zoals dat vroeger heette. Dus wat wil jij nou eigenlijk? Bovendien, beroemd worden, ja, daar word je geen beter mens van. Eigenlijk roem om de roem, dat heeft geen betekenis. Wat heeft dan wel betekenis? Ik denk dat we kunnen vaststellen de enorme gedrevenheid waarmee Jan Geuzebroek heeft geschilderd. Dat is best wel uniek. Hij is begonnen met schilderen aan het eind van de Tweede Wereldoorlog. Uit noodzaak. Een aantal mensen hier weten dat vast. Uit noodzaak om een schilderij te kunnen ruilen tegen eten. Maar daarna is hij ermee doorgegaan. En 70 jaar lang is hij blijven tekenen en schilderen. Dat lukt denk ik alleen maar vanuit passie. Misschien mogen we wel zeggen vanuit roeping. En dan helemaal als we ons realiseren, het vaakst stond hij te schilderen buiten, in de natuur. Ook als het buiten al wat kouder werd, of misschien zelfs wel juist als het kouder werd, want de herfst, dat was zijn favoriete seizoen, vanwege alle prachtige kleuren van bladeren in de parken en bossen. Ik ga even citeren van een soort huisvriend van ons. Dat is een bekend liedje van Herman van Veen. En daarin zit de regel, de wereld is niet mooi, maar jij kunt haar een beetje mooier kleuren. En Van Veen die zong dat voor zijn pasgeboren dochter. Tja, de wereld is niet mooi. Ik moet het toch één keer zeggen, in de actualiteit van vandaag beseffen we dat des te meer. Maar de wereld een beetje mooier kleuren, met al die honderden schilderijen die Jan heeft gemaakt, is hij daar wel in geslaagd? Het antwoord denk ik is dus, Jan Geuzebroek, hij moest schilderen. Het liefst midden in de natuur en vooral natuurlijk bomen. Want bomen waren zijn grootste fascinatie. En hij bewonderde de natuur niet zozeer vanwege haar functie, maar gewoon puur vanwege haar schoonheid. En die schoonheid die wilde hij delen. Delen met anderen via de schilderijen. Hij zei wel eens, de natuur vastleggen, zolang het nog kan. Want hij besefte ook, we kunnen ademen en leven zolang er bomen zijn. Dus voor mij zijn dit monumenten die nu nog vastgelegd moeten worden. Want we weten niet wat een volgende generatie kan overkomen. Tot slot, kunstschilder zijn, dat is een soort familiebedrijf. Het begint natuurlijk bij mijn moeder, Frederiek. Zij was in het leven van Jan onmisbaar, in vele opzichten. Onmisbaar in haar zorg
voor de kinderen en het huishouden. Waardoor Jan heel veel tijd kreeg om te schilderen. Nou, die heeft hij gebruikt. Ook als hij daardoor soms wat laat thuis kwam, 's avonds, voor het avondeten. Ik concludeer, niemand kan kunstschilder zijn in zijn eentje. En zo droegen wij als kinderen daar ook gaandeweg steeds meer aan bij. Bijvoorbeeld bij zijn 75ste verjaardag, 25 jaar geleden. Toen organiseerde Messrs. Mariella een jubileumtentoonstelling in Cumulus, Maastricht. Bij haar aan de overkant in de Herbenenstraat. Mijn broer Hans heeft menig schilderij in en uit de auto geladen voor de jaarlijkse kunstmarkt. Op het Ons Lieve Vrouwenplein. Daar was Jan Geuzebroek 23 jaar achter elkaar te vinden. En daar bleef het niet bij. Bij elk jubileum bedachten we een nieuw initiatief. Bij 80, bij 85, bij 90. Ja, en zo zijn we hier vandaag aanbeland. Bij zijn 100ste geboortejaar. En dat bracht ons meteen een bijzondere missie. Het vinden van een goede bestemming voor de vele, vele werken die hij heeft nagelaten. En dankzij het goed waar we nu zijn, is dat gelukt. Of beter gezegd, gaat dat lukken. Want we weten op 30 plekken tegelijk, vanaf nu, vanaf vandaag, hangen de werken te bezichtigen en te koop. En ik heb daarmee het voorrecht om deze expositie hier te openen, maar ook dan tegelijkertijd de aftrap te doen voor de landelijke expositie. En ja, ik hoop nogmaals op een groot succes voor de verkoop van deze schilderijen. En daarmee wil ik de expositie voor geopend verklaren. Dankjewel. En daar zijn wij als familie van Jan ongelooflijk blij om. En dat zou Jan ook geweest zijn als hij hierbij was. Of eigenlijk moeten we zeggen, Jan is hier aanwezig. Kijk maar om je heen.